Als je nou even... Ja. Nou, laat het horen. Mooi hart. Maar ik kan ook wel een beetje balans blijven. En dan hier gaat dus het... Moet je even goed luisteren, Kia. Dan kan ik je een beetje leren hoe het moet. Kan je wat meespelen? Maar niet, deze is leuker. Ja. Zie je dat? Ja. Oké. Wat je doet dan, met één hand, op de bas eerst, en met diezelfde hand sla je aan de rand een toon. Bij je? Nog een toon en dan nog een toon. De hoge toon doe je met je hoge toon doe je met je vingers gespreid. Nee joh, dat maakt niet uit. En die hoge toon met je vingers tegen elkaar aan.